Wat leuk dat jullie tijd hebben gemaakt en ruimte in de agenda en in het hoofd om naar Leiden af te reizen. En met elkaar in gesprek te gaan over ons mooie vak. Ik zeg ons, ik mag deze middag leiden. Dat vind ik een hele eer. Ik werk zelf bij publieke omroep, BNN-Vara. Nou, als er een sector is waar harde keuzes gemaakt moeten worden de komende jaren met een bezuiniging van 160 miljoen, dan is het daar. Dus ik zit met ogen op stokjes op de eerste rij. Zijn er meer journalisten die bij de publieke omroep werken? Ja, een heel aantal zie ik. Bij de commerciële. Kijk, ook wat meer. Zijn er ook nog studenten, journalisten in SP? Ah, wat leuk. Heel goed dat jullie hier vandaag zijn. Goedemiddag allemaal. Nou, ik vind dat jullie al een hele goede keuze hebben gemaakt door hier te zijn. Toch? De allerbeste keuzes die je hebt kunnen maken vandaag. We gaan het hebben vandaag over hersens. Ik vermoed dat jullie die allemaal hebben, in meer of mindere mate. En keuzestress, en daarvan vermoed ik ook dat jullie die hebben, in meer of mindere mate. Maar op dit moment is Politiek echt een van de meest vooruitstrevende digitale redacties van Europa. En hij heeft die transformatie geleid met zijn team natuurlijk. En we gaan het hebben over hoe hij dat heeft gedaan. You're working for over a decade now at Politiken. Why did you choose to stay there? Well, I would say that I have tried a lot of things at Politiken. I started out as a video journalist originally, then I got the responsibility to kind of develop the photography department from being, you know, a group of photographers taking a beautiful image for one single page in the paper to become actual visual storytellers. Then we created, obviously, the digital storytelling department. This subscription model, as we still have today, the price went from 10 euros a month to 45 euros at that time. 40 euros, but still very expensive. Show of hands. Wie kwam hier naartoe omdat ze dachten, ik hoor er nooit van gehoord? Wat is dat? Los van problemen omdat ze informatiebehoefte hebben. Dat kun je formuleren als een probleem. Daarom staat er ook niet op behoefte. Een probleem klinkt soms wat negatief. Ja. Maar je neemt een verhaal tot je omdat je informatiebehoefte hebt. Je wil iets weten. Je bent ergens benieuwd naar. Dat kan ook zijn dat je gewoon op zoek bent naar vrije tijdsbesteding. Dat is ook een behoefte. Maar alles wat we doen in ons leven, doen we omdat we een bepaalde behoefte hebben. Als jij een koelkast koopt, doe je het niet omdat je gewoon denkt, oh ja, een koelkast, dat vind ik gewoon leuk voor de hebben. Een koelkast heeft een functie. Journalistiek verhalen heeft net zo goed een functie. Ook nog een vraag over het creatieve proces in dit geheel. Ja. Want je zit eigenlijk in een soort tunnel, je denkt na over welk probleem los je op, is het dan een probleem, waar gaan we heen? Je bevraagt het publiek, zeg maar. En wat ik soms mis in zo'n geheel, of waar breng ik dat in, laat ik het formuleren, is soms kan je niet allemaal ophalen wat je soms bedenkt. Wielen zouden nooit zijn uitgevonden. Ja. Willemijn, eerst even kort, want jij bent innovatiecoördinator bij het SVDE. Ja. En je bent verantwoordelijk onder andere voor de incubator. Wat is dat? Wij bestaan als fonds al een tijdje. En wat wij de afgelopen jaren heel veel hebben gedaan is organisaties ondersteunen bij hun vraagstukken. Dat konden probleemgerelateerde vraagstukken natuurlijk zijn of wat meer op onderzoek gericht. In ieder geval wel, jullie waren een heel fijn publiek. We hebben heel veel goede vragen gesteld, goede energie. Dank ook aan het SVDE voor het organiseren van deze middag. Het is toch echt heel fijn dat jullie dat elk jaar doen. En ik zou zeggen, laten we wat gaan drinken met elkaar. Dank.